En dit is hem, de jonge Camille. Om zo'n uur vreten mooi binnen. Vanmiddag konden mensen op Kreem bezitten. Het jonge Camilletje is hem er nog net echt bewust van. En een namen had er ook nog net. Wij zijn nog even aan het uitkiezen, maar we weten het nog niet. Maar misschien hebben die mensen een idee. De vraag bij Lietse Poppen is altijd, liekt het op zijn heid of men? Ek bij de Camille kun je die vraag stellen, want hoe jong het beestje ek nog is, hij kan wel al karakteriseerd worden. Ja, dus hij heeft een heel sterke karakter. Hij is geboren en dezelfde dag nog alleen opgestaan. En dat was echt sterk van een jong Camille. En dat joggen we. Even terugzetten en... Ja, Jer, hij stiert. Maar ek al is er sterk, een optreden in het circus zit er voor eerst nog net in. Oh, dat duurt nog. Dat duurt nog. Het is nog heel klein en heel jong, hè? Dus we beginnen met als ze 4 jaar oud zijn. Dan beginnen we een beetje met trainen en zo. 3 jaar, 4 jaar ongeveer.